Hallo beste Baruchko-volgers, wat leuk dat je er weer zit. Je ziet, ik zit hier met Marja van ons bandje. Die heb ik bereid gevonden om hier in Pitbull Theater met mij thee te drinken en muziek te maken. En je ziet ook, ik heb geen gitaar in mijn hand. Nee, ik heb mijn klarinet afgestuft. En wat gaan we namelijk doen? We hebben een duetje gemaakt van een van onze lievelingsliedjes. En dat is gewoon Hondje. En dan gaan we met z'n tweeën er nu een leuke versie voor rug spelen. Speciaal voor de coronatijd en alles. Dus, Hondje voor fluit en klarinet. Dankjewel voor het kijken. Ik ben helemaal boetearm. Maar ik zie nog de volgende keer weer. Hoi, blijf gezond. Hoi.